Zin in, wat denk je nou dan? Ja. Heeft jou er ook zin in? Zeker. Mooi. En wat gaat er gebeuren, Jood, qua wedstrijd? Wat verwacht En je? je moet maar draaien hier winnen. Oh. Is het net een beetje betiefd voor bier? Nee, nooit een betiet van bier. Nee. En zeker op Derby Day net. Zeker net. Groot! Onder de groot! Hij staat op tv. Ja, ik kom wel op tv denk ik, ja. Ja, het wordt gewoon een mooie wedstrijd en we gaan gewoon winnen. Oké. Ja, natuurlijk. Dus hij heeft nog wel hoop, zeg maar. Ja, natuurlijk heb ik hoop. Je moet altijd hoop blijven houden, hè? Ja. En nou lekker dan bier? Dat hoort er ook een beetje bij, hè? Natuurlijk. Dat is het wegkruisman om deze team. Ja, nou ja, de spanning. Zenuwen. Oh ja, even een beetje de spanning weg. Ja. Dit is toch prachtig? Ze waren om 7 uur al wakker. Allemaal in het zwart. Sjaaltjes om. Nou, ze hebben er allemaal zin in. Ja, hè? Dus we lopen met z'n allen zo meteen terug. Ja. Nou, en we gaan ervoor. Dit is maar een mooi net. Geweldig. Ja? Dat doe je het allemaal voor je stad, hè? Ook ben er emotioneel van. Ja? Ik vind het heel mooi. Geweldig. Maar waarom griep het dan jou zo aan? Nou, dat dat allemaal zo leeft. Is toch mooi? Voor je eigen stad. Ja, vind ik wel. 31 januari staat 2016 wie eigenlijk de laatste echte Cambuur Heerenveen. Want toen wie het stadion hier krijgt als nou stief uitverkocht. Maar daar is het eerste fluitsignaal van Skietzochter Makkelier. Dat betekent dat de derby los is. Lange bal van achteruit van Cambuur. Vlot pompen versoepen. En Heerenveen onder druk zetten. Dat zal het credo wijzen van Jos Otte. Komt die bal in. Dat sectie ben Sfeer zit erop. Proost. Ja, Hoe is het met het gevoel? ik heb een zenuw. Ja? Ja, echt. Ja, echt. 3 keer naar de wc? Ja, vanmorgen al, ja. Ja. en blauw. Het was geel en blauw, ja. Is het, de bal de bloeding en dan is dit de goal. Ja, het is Ian. Het is Ian en het is Oussama Sarawi. En dan fluit het skietschuchter Danny Makkelier voor het skoft. Als ik wil, waar is het praten? Ik hoop een beetje de stad waar ik het liefde had. Dat is de stad waar ik wil wonen. Saroui bleef die bal bezit voorzet eruit de box. Kopbal Olsen op een latte. En dan gaat hij erin. 2-1 voor Sportclub Heerenveen. Heb je nog wat vertrouwen in? Jawel. Helemaal niet. Jawel, ik wel. Ik niet. Het is brandhout. Komt die bal op de holf van Oudriekes, bal wordt voetkapt. Wat hij weer inbracht, Wurretrom. Maar hier, dat komt hij. Is het Maus die dit komt, dit vangt. En dan is het gebeurd. Ja, jongen. Dit is zo'n beetje de enige in jou die blij is volgens mij. Ja, ik ben de enige die blij is. Ja. Hij is Heerenveen-fan. Ja. Ik dacht, dan gaan we even ergens kijken waar we voetbal kunnen zien. Nou, Ja, was hier. de kroeg in Leeuwarden. Ja, we zouden eerst naar Heerenveen, maar toen had mijn moeder dit gereserveerd. Ik denk, wat krijgen we nou? Dan zitten we zo meteen tussen al die Cambuur-fans, dus Ja. Maar je houdt je niet in, hè? nee. Maakt niet uit waar ik zit. Nou, gefeliciteerd. Ja, bedankt.